Een 34-jarige Ljouter is juist een zwier wonderrekken bij een ongeluk in de stad. De bestuurder verleerde op achter de hoofd terug nog onbekende oorzaak de macht door het stuur. Hij botste zijn lampenpeel en kwam zijn huis te stilstaan. Het slachtoffer is terug de bronwacht uit de auto hellen en naar het ziekenhuis in Grijns gebracht. Oordeel in Friesland binnen de squallen weer begonnen. In Weensum een speciaal moment. De Iepenbier en christelijke basisscholen beneficiëren en gaan verder onder de naam Het Bient. De fusie wie nodig omdat er minder band naar de squallen gaan en ze willen ze de kwaliteit heeg houden. De squallen zitten al in een gebouw. De Snitser Wetterplaat rekken de komende weken een van zijn beide toren kwijt. Er wordt goed 4 meter van de toer afhellen om de wienwiezer te herstellen. Die is oktober vliegen hier van de toer afwaaid en daarbij is een pad afbrutsen. Om de goed bieten te kennen met het hele dak eraf. De skeerlijke grutte wetternavel is dit december explosief groeit in Zuidoost-Friesland. Het gaat om een soort die het eer terug verkeer in tuincentra introduceren is. De wetternavel zwaardig het veroorlijst terug tot boten de schroef vol ham uit het plantje en in Lietsere sletten kan het al het oorlippen deermaatje. Jo nemen de buien na en vannacht benamen in het noorden en op het water komen ze op tongerbuien. De temperatuur leidt om de 12 graden heen. Morgen een soort bewolking bij een aantal buien, toch komt ook de zinnen er nog terug, het wordt als een zandje graden.